zang- en theatergroep Tala Mena Siwa voert op zaterdag 15 oktober in de Schouwburg nogmaals het theaterstuk Krijgers en Overheersers op. De leden, alle Molukkers uit Nijmegen en omstreken, vertellen hierin over hun eigen geschiedenis. Ze vinden dat het hoog tijd wordt dat Nederland hoort hoe de Molukken met ons land verbonden zijn en wat daar in het verleden is gebeurd. En van oorsprong een vocale groep die a cappella zingt onder begeleiding van Molukse trom. Maar nu is het, we bestaan al meer dan 30 jaar. En we dachten, we willen iets anders, we willen iets met de kinderen doen. Nou, we gaan repeteren. Dit is dan 15 oktober en wij gaan het stuk overzeggen over de Molukkers. Hoe wij dan vroeger leefden en zo. En dat gaan we allemaal uitbeelden. En dan kunnen de andere mensen die komen kijken en dan doorgeven aan anderen en zo. Nou doen we het tweede keer omdat er zoveel vraag naar is. En we hebben echt, dit was een goede voorstelling geweest. En eigenlijk op vraag hebben we dit dus weer gedaan. Ik zit dan met mijn overgrootopa te eten. En dan vertelt hij hoe het gewoon was vroeger daar op de Molukken. En dat vind ik gewoon heel mooi om te horen. We vertellen dat Nederland, of de Molukken, is een kolonie geweest van Nederland. En dat willen we ook laten zien van, het is niet altijd roosgeur, maan en schijn geweest. Ik bedoel, wij leven nou hier in Nederland. Maar dat laten wij dus ook zien, dat dat een stukje geschiedenis is van Nederland. Zeg maar de verbondenheid van Nederland en de Molukken. Dit is eigenlijk uitgekomen, dat een theater, het begon heel klein. En het is toch zo'n succes geworden dat we zeggen, nou, dit willen we met de kinderen doen. Volg ons online via Facebook @AltijdN1. Op onze website n1.nl of via Twitter @AltijdN1. Want Nijmegen is altijd N1.